Daar gaan ze. We zien ze vertrekken met een mooie strijd die gaat ontstaan tussen België en Nederland. Een Belgisch-Nederlands onderrondje voorspeld door speaker Mathieu Warrens. En dat zal het inderdaad worden. Hier de eerste afdaling van de voorste 3 mannen op het voormalige Fort Moerschans. De Belgen Frederik Kappaert en Birgera, gevolgd door Rens Mooijers uit Middelburg. Maar in de eerste van in totaal 3 ronden is het Mooijers die moeite heeft met het tempo van de 2 zuidenburen. Hier helemaal in het oranje in de verte te zien. Mooijers winnaar van de Zeeuwse crosscompetitie van het afgelopen seizoen. Dus nu al een flinke achterstand in die eerste ronde. Dan de eerste vrouw in de wedstrijd, met daar ook een Belgische aan de leiding. Nicky Bogaert is de naam. Bogaert wordt gevolgd door een Zeeuwse, weliswaar op gepaste afstand. Simone Cornelissen uit Oost-Soeburg. Cornelissen zagen we vorige maand nog in de kustmarathon, waar ze 24ste werd. Kappaert heeft intussen bij dit klimmetje een gaatje geslagen ten opzichte van landgenoot Ra. Seconde of 5 zal het zijn. En het lukt Mooijers niet om het verschil van zo'n halve minuut met de nummer 2 in te lopen. En zowel Mooijers als Cornelissen lijken zich halverwege de wedstrijd neer te moeten leggen bij een 2e of 3e plaats. De afstand tussen de Soeburgse en de Belgische is simpelweg te groot. Zou uiteindelijk oplopen tot meer dan een minuut. De mannen maken het spannender. Daarbij het ingaan van de 3e laatste ronde nog steeds Kappaert aan kop. 33 jaar oud en ooit nog 10e op de 5000 meter op het Belgisch kampioenschap op de baan. Hij wordt gevolgd door Ra op zo'n 20 seconden. Maar Kappaert zal uiteindelijk gaan winnen. In 2017 werd hij hier in Hulst 3e. De winst was toen nog wel in Nederlandse handen van Tim van der Broeke uit Vlissingen. Maar 8 jaar later neemt hij revanche. Op de Moerschanscross Frederik Kappaert. Tijd van 31 minuten en 15 seconden. De 2e plaats is voor Birgera en Rens Mooijers op Middelburg. Hij zorgt toch nog voor Zeeuws succes met zijn 3e plaats. Ja, ik had, na 1 ronde had ik al zo'n houtsnipper onder mijn spike. En je kan natuurlijk niet even stoppen om die eraf te halen. Dus dat was wel vervelend lopen, maar dat had geen plaats gescheeld. Ook bij de vrouwen 1 Zeeuw op het podium naast 2 Belgen. Eerste wordt Nicky Bogaert, 3e Helen van Lisebettenen en daartussenin Simone Cornelissen uit Oost-Soeburg. Simone, 2e plaats vandaag bij de Moerschans Cross. Is dat wat je van tevoren had gehoopt, verwacht? Gehoopt wel, verwacht wat minder. Ik kom ook net uit een marathonvoorbereiding en gelijk weer een nieuwe marathonvoorbereiding. Ja, ik had niet verwacht dat ik nog redelijke snelheid in de benen had, zeg maar.